Het is heel druk op het bureau en vandaag heeft Driek, de directeur, een heel belangrijke vergadering. Ze hebben problemen met de belastingen en die komen met een maand of 4 onderzoeken. En wel zei Driek tegen Janine, de secretaris, vandaag wil ik door niemand gestoord worden. Niemand, hoort het? Niemand. En als er nou eens iemand belt, zegt Janine, iemand die zegt dat het heel dringend is? Ook niet. Zeg dan maar dringend. Dat zeggen ze allemaal. Een half uur later belt Annie, Driek zijn vrouw. Ja, zegt Janine, zo vriendelijk als het gaat. Vandaag kan meneer directeur echt door niemand gestoord worden. Jammer, zegt ze. Het is echt dringend. En het is hij zijn vrouw. Ja, zegt Janine, dat zeggen ze allemaal.